Goedendag, ik ben Erwin Nijrolder, melkveehouder in Vrijander. We hebben een bedrijf van 100 melkkoeien, 45 hectare grond. We beweiden zo lang mogelijk, vroeg mogelijk in het voorjaar tot laat in het najaar. 20% maiswater verbouwd. Ons bedrijf ligt op lichte zandgrond, behoorlijk hoog, droogtegevoelig. En de laatste twee jaren met veel te weinig regen, te weinig grasopbrengst gehad en voer bij moeten kopen. Door de droogte van de laatste twee jaren hebben we bedacht om wat te gaan doen aan de droogte of om het water vast te houden. Daar hebben we stuwen gezet en zoals hier die pergelstuurde drainage gemaakt om het water vast te houden. De hele winter sowieso en waarschijnlijk in de zomer ook. Het hele perceel is gedraineerd op twee hoofddrains. Vroeger liep er een sloot, de sloot is gedempt en daar hebben we twee hoofddrains ingelegd. En die hoofddrains hebben we nu aan het uiteinde een Haagse bocht opgezet en een meter hoger de uitvoer gemaakt. Zodat het water echt in de grond blijft. De ballon die er voorin in de duiker zit, die wordt opgeblazen. En sluit de duiker gewoon waterdicht af, zodat alle water wat nog in de sloot zit, in de sloot blijft. Voordat het eraan komt en het grondwaterpeil moet zakken omdat de draagbaarheid van de grond te laag is, wordt de ballon eruit gehaald. Zodat het waterniveau zakt en dat de bemesting klaar is, dat doen we weer in, zodat het water weer vast wordt gehouden. Een eindje verderop heeft de waterschap een gat geboord om de grondwater te peilen. Midden in de zomer was het water lager dan 2 meter onder het maaiveld. En sinds dat we deze peilgestuurde drainage hebben, is het niveau wisselt tussen de 40 en de 3 centimeter onder het maaiveld. Over 3 weken is het tijd om mest uit te rijden. En omdat dan het perceel te nat is, omdat er nou het water opgestuwd wordt, kunnen we de buizen laten zakken, al naar gelang de hoogte van het water nodig is. Hier hebben we nog een aantal stuwen aangelegd. Vroeger, voor we de stuwen hadden, stond hier 15 centimeter water tot niks. Met de regenbui liep het water in één keer naar lichte voren toe. Nu met de stuwen houden we alles vast, zodat ook het water uit de grond niet meer wegtrekt. Omdat hier het waterniveau nu zo hoog is, dat het trek uit de grond uit is. Deze hebben we een beton triplexplaat in de duiker gelegd, met de slang eraan. En dat het water helemaal te hoog wordt, kunnen we de slang laten zakken en dan, kunnen we die, en dan loopt het water alsnog weg. Deze hebben we zelf gemaakt en de rest van de duikers heeft de waterschap een stuw ingezet. Ja, ik bouw nu nog steeds stuwtjes, omdat het afschot van de sloot is zodanig dat het hier het water 1,50 hoog is, is het 100 meter verder zit je op het laagste niveau. Dus het moet daar weer een stuw komen, zodat we daar water ook kunnen opstuwen. Dit is het eerste jaar, maar doordat hier nog veel water staat, werkt het niet nadelig.